Het evenement maakt het zich nu door al die vrijwilligers die al 22 jaar lang in deze mooie hindernissen niet opgebouwd hebben. Ja, dat we hier zo'n week van de vader ben we hier bezig. Nou, met 120 vrijwilligers, net alleen maar de hindernisopbouw, maar boet de hindernissen om. En nou, dat maakt dus hier niet hier. De sponsoren die al hier bijna schummen, de vlaggen en de bordingen die er al hier is. Ja, want hoeveel inspanningen doen je nou totaal mee, Joert? 126 door je mij inspanningen. En hoeveel hindernissen moet ze nemen? Alve. En die hindernissen die stellen dit hier in teken van iets speciaals, hè? Ja, we hadden altijd wat verschillende dingen. Hè? We hadden de Elfstedentocht, we hadden de kegeltjebaan, we hadden de vikingskip, Amsterdam hadden. Ja, want wat is nou de meest spectaculaire hindernis van alle jaar? Ik denk op zichzelf het bosk. Het bosk, dat is wel een gevaarlijke hindernis. Nou, er gebeuren heel vaak dingen. En hebben we Joert alweer bij Joert we gewoon door de kop gaan. Dus ik denk dat het meest spectaculair is. Ja, want gebeurt er nou een prutte ongelukken aan die? Nou, het algemeen niet, ja. En misschien 2-3 keer gebeurt er wat. Dus dat valt in de regel wel slecht in mij. Dus zijn het 120 vrijwilligers. Is het elke keer weer een prutte moeite om die te vinden? Nou, het valt soms net mij, maar het gaat zo. Hier dan heb je weer wat vrijwilligers. En die nemen het oren hier, krijgen ze weer wat verkeering. En die nemen dan een oren bij mij en zo gaat het van hier en gaat het weer naar de oren daar. En familie op familie, zo komen we bij midden. We kunnen in elk geval stellen, ik bij deze 23e paardenmarathon ben je weer heel tevreden. Zeker weten, het is een heel succes. We are one tonight, and we're breathing in the same air. So turn up the love, turn up the love. We're turning up the love. Turn it up now. Get it poppin', hot tamale, dirty bass, we so bad about it. Too legit, we can't quit the party. Super freaks, no Illuminati. So 1, 2, hit the booze. We on YouTube, nothing to lose. So let it loose, cause the sheep don't sleep like pop, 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 pop. Drop low to the L-O